Utrecht moet de komende jaren flink bezuinigen op reïntegratie en inburgering. Het budget om werklozen aan een baan te helpen wordt gehalveerd. Van 43 miljoen in 2011 naar 25 miljoen in 2014. Het allerbelangrijkste is dat we veel minder geld hebben om mensen die werkloos zijn geworden weer aan het werk te kunnen helpen. En dat we dus heel scherp gaan kiezen voor de groep mensen die wel kans hebben om op de arbeidsmarkt terecht te komen, maar die dat duwtje extra van ons nodig hebben. Daar gaan we op investeren, maar wel meer met echte banen en minder met reïntegratiebureaus. De gemeente stopt onder meer met inburgeringstrajecten. Utrecht telt zo'n 2000 inburgeraars per jaar. De gemeente trekt daar dit jaar nog 8 miljoen euro voor uit. In 2014 blijft daar helemaal niets meer van over. Dat betekent dat mensen die naar Nederland komen hun eigen inburgeringscursus volledig moeten gaan betalen, wat om duizenden euro's gaat. Lijkt ons niet realistisch en heel onverstandig. Maar wij als gemeente krijgen er geen geld meer voor en kunnen het dus ook niet meer uitvoeren. Met alle, denk ik, maatschappelijk nadelige gevolgen van dien. Met een sociaal college en een rechtskabinet zit Utrecht in een spagaat. Bezuinigen moet. En dat betekent dat ook mensen die kansarm zijn op de arbeidsmarkt niet langer worden begeleid. Het risico dat deze mensen dan terugvallen in hun oude patroon is groot. En wij denken ook met deze plannen van het kabinet dat we uiteindelijk ook onze economie en onze arbeidsmarkt enorm benadelen. Daarom proberen we als stad, nou ja, ik zou bijna zeggen, te redden wat er te redden valt. Maar het kabinet maakt het ons enorm moeilijk. De bezuinigingen van het Rijk zijn fors, maar gelukkig heeft de gemeente nog een klein potje met geld achter de hand. Utrecht steekt 6 miljoen euro in een banenplan, om toch zoveel mogelijk mensen aan het werk te krijgen. Het plan moet 300 banen per jaar opleveren.